Goedemorgen, het is vandaag woensdag 15 mei en we hebben nog precies een week en een dag, tenminste ik dan, om het werk af te krijgen. Dit is de formaat van de plaat. Dat is één plaat. Ik kan het niet zo goed zien omdat het heel licht is opgeschetst. Kun je zien dat er al een deel opgeschetst staat. Zwart en wit, dat worden de kleuren en alles wat er tussenin ligt. Leuk om met dat muziekje op de achtergrond te horen. Een hele mooie kooi. Echt een KUT werkje was. Helemaal gelukt. De hersens moeten nog uitgewerkt. De poes begint erop te lijken. Ja, schat. Mama trots. Mama is hartstikke trots op zichzelf. Super cool.